My life is a movie, net als SAS. We zijn op gas, net de RSS. Jesus, peace on my nigga, bless. Jesus, peace on my nigga, bless. My life is a movie, net als SAS. We zijn op gas, net de RSS. Yo, fucker, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we reageren op Dior, My Time, geposteerd door Jay Eliano en Snally Boy sowieso. Ben je nu mijn kanaal, like, deel, abonneer. Ga kijken wat deze video te zeggen heeft. Geniet van deze video. Love. Pauw. Ten eerste wil ik zeggen, ik heb de trailer gezien van deze clip en er is over nagedacht. Dat vind ik mooi. Net zoals die vorige clip met Chavante. Je ziet echt, die clip is gewoon, het is een soort film waar je naar kijkt. Dus mijn verwachtingen zijn sowieso hoog. Aangezien hij die laatste oog heeft gelet bij de vorige clip. Ik ben benieuwd wat ze nu gaan doen, man. Yo, Jay, what's good? Zo, vraag wat is je type, jij bent my type. Baby girl, laten we vrij zijn. Voor je liefde ben ik dan, ik wil niet wijs zijn. Maar die mensen om ons heen willen als wij zijn, baby. Ze zegt, ik wil je voor een lifetime. Jij bent niet alleen maar lover, maar ook my guy. Schat, laat me je plaatsen op mijn tijdlijn. Aan het einde van de dag wil je bij mij zijn. Hey, ik heb dit niet verwacht. Ik had dat niet verwacht. Ik heb dit niet verwacht. Bro, ik ben gewoon vergeten dat dit kan. Besef, wij gaan in een wereld leven waar dit gewoon normaal gaat zijn. Dit is nieuw voor mij gewoon te zien. Ik heb dit voor het eerst nu gezien. Ik heb het mensen wel voor de grap zien doen. Maar in een clip, zeg maar, gewoon echt op een serieuze manier. Voor het eerst. Dit is voor het eerst, maar dit is wel gek om te zien. Maar oké. Okay. We gaan door. Maar op mijn kei, schat, laat me op plaatsen op mijn tijdlijn. Aan het einde van de dag wil je bij mij zijn. Bro. Gewoon hoe dit is gedaan, ik zeg je eerlijk, kaart. Better, I can love you better. Breng je out of town of kan je brengen naar de trashes. Wil ik er niet ben, switchen voor een mansion. Kom fokken met een gangster, mami, je hebt passion. Ik ben niet kwalijk, maar die life heeft me gedamaged. Ik ben niet meer met mensen, je liefde is mijn bandage. Je wil steen op mijn taris, wil geen steen op mijn pendant. Girl, je bent de baddest, the prettiest on the lashes. I can love you better. Let me be your favorite one. I can love you better. Zo, vraag wat is je type, jij bent my type. Baby girl, laten we vrij zijn. Vraag me af hoe het gewoon is om het zo te filmen, zeg maar, met je vriendin, zeg maar, hoe die bro, kap met dit ook. Wat gebeurt hier allemaal? Gewoon hoe het proces is, zeg maar, van het opnemen, et cetera, of het leuk is op de set, of het misschien, weet toch, moeilijk is, of makkelijk is, of, weet toch, dus ik ben wel benieuwd naar hoe het, zeg maar, allemaal in zijn werking is gaan. Misschien krijgen we een bijna te zien, maar dat zou hard zijn. Zo, vraag wat is je type, jij bent my type. Baby girl, laten we vrij zijn. Voor je liefde ben ik, dan ik wil niet twijf zijn. Want die mensen om ons heen willen als wij zijn, baby. Ze zegt, ik wil je voor een lifetime. Jij bent niet alleen maar lover, maar ook my guy. Schat, laat me je plaatsen op mijn tijdlijn. Aan het einde van de dag wil je bij mij zijn. Dat hun dit later gewoon aan hun kinderen kunnen laten zien. Maar dat is wel mooi om te zien. Dat is mooi om te zien. Maak je niet druk, ik denk de schade, het is homie. Laat ze slapen in mijn hoodie, het zit comfy. Mensen haten en ze praten, dit is ons ding. Wat zoek je koppel goals op internet, dan ga je ons zien. Zeg maar, ga je rijden. Je hebt het al bewezen, zit er tegen, blijf je bij me. Heb oog op ons beiden, je weet je bent mijn meisje. Geef me het in private, en we doen het in. Krijgt hij nou die treffers? Zo, vraag wat is je type, jij bent mijn type. Ja, baby, laten we vrij zijn. Voor je liefde ben ik, dan ik wil niet wijs zijn. Want die mensen om ons heen willen als wij zijn, baby. Ze zegt, ik wil je voor een lifetime. Jij bent niet alleen maar lover, maar ook my guy. Schat, laat me je plaatsen op mijn tijdlijn. Aan het einde van de dag wil je bij mij zijn. Cause I can love you better. Cause I can love you.
ik ben vervelend, sla je bitch. Wow, hele switch. Hey, mensen, ik heb alleen maar genoten van deze clip, man. Ik vraag me af gewoon of ik echt gereageerd heb op die clip of alleen maar heb genoten van deze clip, man. Dit is keihard, man. Dit is keihard gedaan. Elke shot, er is over nagedacht, zoals ik al zei. Mijn verwachtingen waren hoog. Dit is gewoon een movie waar ik naar kijk. Oh, een love story gewoon. Mensen volgen online. En wat hun brengen, wat uit hun relatie komt, zeg maar, is mooi om te zien. Ga checken. Show love naar hun. Show love naar Dior sowieso. SMHJ, Eliana, die man heeft gewerkt met die beat. Werk die I Can Love You. Die stick van I Can Love You Better. Het werkt, man. Je ziet dat hij op het einde ook geniet van dat stukje. Ga dit checken. Lees dat in de beschrijving. Wat ik net zoals zei, dus laat om ook later terug te kijken van, hey, wauw man, dit hebben we gewoon neergezet. En ik sowieso, trouwens, wat ik wil zeggen is, met rappers zoals Dior, producers zoals Jay Eliano, als hun zulke clips blijven neerzetten, komt het sowieso goed, man. Veel mensen zeggen dat het de game een beetje minder is, bla bla bla. Maar als je naar zulke clips kijkt, ik heb net ook naar een clip gekeken van, op een clip gereageerd van Boef, Lijp en zo. Dat is een clip van kwaliteit. En dat zijn al rappers die al lang rappen en lang op de top staan. En Dior die onderweg is om daar te komen, zeg maar. En die goed op weg is om daar te komen. Zet een clip die even sterk is als hun. Dus daar wil ik bij zeggen van, het gaat alleen maar beter worden, man. Dus hou in de gaten, show love, support in. En al die dingen. En we gaan even heel snel de comments kijken, want ik ben wel benieuwd naar wat mensen zeggen in de comments. We refreshen hem even, zodat er meer comments bij komen. Want toen zijn we natuurlijk vroeg bij, binnen 30 minuten. Die bij Avalon school geweldig, hij wordt sowieso bang. Lekker nummertje gefeliciteerd, oh je loopt. Hartje. Keihard man, lijkt gewoon alsof ik naar een love story heb gekeken. Maar hey, mensen! Ga dit checken. Nog. Ga die clips zelf ook checken. Ik zie je snel bij de volgende video. Love. Pauw.